Goedenavond allemaal, het is een maandag en het is de 22e oktober. En volgens mij klopt er iets niet. Oh ja, dat was het. Ik ben in het Nederlands aan het praten. En als jullie willen weten waarom ik Nederlands aan het praten ben, dan zal ik je vertellen. Ik heb een beslissing gemaakt om een soort van one-take vlog te maken. En dit ga ik niet elke week maken, maar... Ik vind het wel belangrijk om iets in het Nederlands te maken, want ik weet dat sommige van jullie verstaan weinig Engels of zelfs geen Engels. Dus als ik iets belangrijks aan je moet vertellen, dan is het moeilijk voor jou om te verstaan als ik alles in het Engels upload. Dezelfde met alle soorten van video's die we maken hier op die Just Connect kanaal. We maken alles in het Engels, dus... En ik weet dat meestal jullie kunnen het verstaan, maar ik weet dat een paar van onze volgers verstaan weinig of helemaal niks. Dus ik vind het een beetje belangrijk om iets in het Nederlands te maken. En ja, jullie hebben eigenlijk iets gemist en dat is dat ik straks aan het verhuizen ben. Ja, dat klopt. Ik ben straks aan het verhuizen. Ik weet niet of jullie het weten, maar ik woon op dit moment in Engeland. En ik wil graag verhuizen. Ik ga verhuizen naar Nederland. En dat ga ik volgende jaar maart doen. Dus 2013, maart 2013, ga ik naar Nederland verhuizen. En ik ga met Jessica, of Jaro de Leo, blijven of logeren. Ik weet niet precies hoe je dat zegt. Als jullie kan horen, mijn Nederlands is niet goed, niet perfect zou ik maar zeggen. Maar oké, ik laat me denken. Wanneer was het? Ik begon om Nederlands te leren in 2009 en nu is het 2012, dus heb ik 3 jaar Nederlands gesproken. Of eigenlijk heb ik alleen maar 1 jaar Nederlands gesproken, want er was ik te bang om te spreken. Maar ja, ik ging voor het eerste in maart 2012 naar Nederland toe. Dus moest ik dan in het Nederlands spreken. Dus ja, het wordt makkelijker. En ja, dus ik vind het eigenlijk wel leuk om te spreken. Dus ja. En dat is alles wat ik wil zeggen eigenlijk. Is dat ik ga verhuizen. Dat doe ik in maart 2013. Dus moet ik alles inpakken en papieren invullen en wegsturen. Eigenlijk heb ik wat al weggestuurd. Ja, er is veel om te organiseren. Maar ik heb het under control, als we zeggen in het Engels. Dus ja, nu alleen maar inpakken en een paar dingen regelen. En dat kunnen jullie volgen, maar dat is wel in het Engels. Ik heb mijn eigen vlogkanaal en de link voor die vind je hieronder in de beschrijving. Jaho heeft ook haar eigen vlogkanaal en zij vlogt ook in het Engels. En de link voor dat kun je ook in de beschrijving vinden. Dus kunnen jullie het volgen? Als ik alles inpak, kun je misschien iets leren over iets oud die ik heb of iets interessants, ik weet het niet. Maar als je me niet volgt op mijn kanaal, dan moet je dat. En eigenlijk zal ik meer one-take vlogs maken op deze kanaal. Als ik de tijd heb en als ik iets interessants heb om te zeggen. Maar voor nu, ik ga jullie verlaten. Sorry. En ik zie jullie graag de volgende keer. Dus bedankt voor het kijken. En tot straks. Doei.